Afsluiten? Ja, ging de een dan de wijn, hè? Wacht, ik zal komen toedoen. Ja, ze doen dat hè, in de zomer met shampoo en dan met zo'n zweetjes, maar... Ja, en hij gaat toch nog wel moeten oefenen. Toch schudden, hè? Ja, wacht, ik moet het draaien. Ik zal springen, hè. Dat was best...